RMP weer in de trein. Deze keer net de sleeptrein. Maar de trein, we hebben maar 4 uur. Toch? Nooit aan, we gaan nooit zoeken. Ja, 4 uur of 5. Maar deze wagon, ik ben nog de derde klas. En deze wagon is toch wel iemand anders. Het is hier, hoeveel graden is dit? 30, 35 denk ik. 20, 25 graden. We hebben een keihard rechtopstaande rechtleuning. En Rink zeer krijgt even dat de blazers, want die blazen hier de lucht hier rond, maar die van us, die krijgt stikken. Die blaast wel, maar die draait niet meer, dus die blaast alleen nog naar de buurvrouw. Dus ik vind dat we die lekker warm hebben. Heerlijk. En de dingen. Wij zijn in Uitbank ook gelukkig. In Sjaam. Het is gewoon mega rustig. Ja, dat weten wij eigenlijk nog net. Nou, Hè? dat zou het eerste eigen wel. Met de yellow rinnen van de trein. Nou is het vlak. En op het locatie, daar ben er al die slierplakjes. Dus het dan, oké, misschien is het al wel heel toeristisch, want het is bij het wetter. En in de vierde stuk, oh logisch. Maar hier is het gewoon helemaal stil. Nou, stil. En de winkeltjes Wat zijn auto's. dicht. Het is rustig. Ja, dus het is een verrassing. Leuk. Ik heb geen idee wat we heen gaan. Nou Rink, we zijn juist er omgekomen in Sjaam. Ja. Het is stil. En wat is nou eens de indruk na een hele dag? Ja, rustig. Rustig, maar lekker rustig hè. Ja, heerlijk. Het is rustig. Het is een heel mooi strand. Er binnen, ik denk, 3 miljoen stoeltjes. Mol hè? Ja, zeker. 3 miljoen stoeltjes. En misschien in totaal in dit plak, oké, hier binnen aardig wat meesken, maar op sommige plakken ben ik helemaal geen meesken. Dus het is heel bijzonder. Hoe ik dit al overleven kan en ik wil hotels en dat is een grote vraag hoe dat kan. En restaurants. Maar het is wel heel leuk. Het is relaxed. En daar ben ik een zin, maar daar ben ik een soort emoties. Niet op zich ben ik nooit een tijdvrouw. Dus die zitten vooral in de nutritie. Dus nou ja, we zitten op zee als kant. Ja. Dit vind ik dan weer even heel leuk en wil ik mooi om delen. Dit is gewoon een brommer, een mooie schietspan. En deze vrouw of man heeft het zo uitbreiden. Door voor en achter een soort plateau, mooi een dakje erop. En je hebt gewoon een riedende winkel. Op de scooter en gewoon een soort van groenteboer. I love it. Gewoon creatief. Rink, Ja. met ieder wie goed. Ja, is maar race erin. Heel lekker. Een West Maurice. Bijzonder. Gewoon extra vulling. Schild vlees. Rink, hij is toch wat zo warm, jongen? Waarom zo wist dus, hè? Dus hier moet ik zo'n beetje spijs maken. Wat hier is? Ik ben niet een beetje scherp maken. Ik ga er zelf aan vrij. Wat zou dus krijg dit weer een pittigste pansie? Oh, goed. Ooit? Nou, dat denk ik wel, ja. Oelala. Zit op de camera. It was good. En dit is maken door dit vrouwtje wat echt een heel leuke restaurantje heeft. Namelijk hier in een busje. Dus ze zit gewoon in de stritten, een klep omheen. En dit is haar keuken achter in de auto. Oh, heel leuk. Wij zullen wat moois beleven. Wij zullen op dat hendem. En roze het hendem. Mooi hele grote zadels. En lieve chilltjes. Maar we zullen humor er even in en dan gaan we. Hij vreeg 150, maar ik zei, ja, 100, ja, best harder. Dus best genoeg, wij gaan op pad. Heeft je zin in, Rink? Ja. Mooi. Nou, we zijn op een motor te racen. Dit is een roze Kawasaki. En hier aan de brandweer. Levensgevaarlijk. Nou, inmiddels zitten we op een fjouwerbaansdik. Gaat hier niet, op een grote dik. Maar ken je al
keuring kost hier ook niks, dus het valt al even op mij ook. Het jonkje moet even een oortje rennen. Want we hebben zo'n heftig fietspaadje. Dat we de heftige bobbels van de BM-stroom net altijd onsje komen. En zet je shirt net hier op het filmpje. Op de camera, want je shirt geen diepte. Maar weer krijg ik even flink oorskans in de rien. Niet weer net hoe zeggen kom. Het is toch een mooi vervoerstuk hier. Prachtig, wat ben je mooi vet. Ja, of je hebt het is niet zo'n mega god. Ja, je moet natuurlijk weg in diepte, maar dit is gewoon een hele meter de groen in dit god. Dit kent toch niet. Rink, vertel eens even, wat voor spons wij dwang in? Wij gaan face the feet man. Face the feet. Self-service. Want hier is een bak. Mooi voer. En een donatiebak, daar heb ik een wat geld in gooit. En ook hebben wij serieus gewoon een hele zak face the feet dwan. Dus, Ja. zullen we eens zien hoe dat gaat? Zullen we dat bij mijn voeten doen of bij die voeten dan? Waarom bij mijn voeten? Face the feet. Gaat-ie. Eentje door mij, hè? De rest bewaren we. Oké. Eentje. Zeg er nog een man ook? Ja, nog een. Let Met op. een spannend filmpje worden. Let op. Oké. Let op. 1 to 4. Zet wel vast, Kim. Ja. Misschien kunnen we er nog, als ze vol binnen, dat we erin vangen, of twee. En dat we die dan juni te kennen. Er komen grote monsters boven. Die snorren. Ja, die snorren, ja. Als even meer tegelijk doen, dan komen ze meer boven. Hé, zie je, nou blijven ze mooi wel. Oh ja. We zitten hier op het treinstation, ietsje aan. Nou, even jouw nachtjes. Het is weer heel leuk, hè? Ja, lekker rustig. Het lekker rustig, net zoveel toeristen. En we gaan allemaal de trein naar Hua heen. Die trein komt er zo, hè? En hier een kaartje, het is Soisbad, 16 cent. En dan zitten we haast niet heel uur in de trein. Ja, is heet. De kijk dan net zijn reizen, jongens. Love it, love it. Ja, je wordt echt iets gelukt dan, hè? Wat? Dan krijgen we voorop reis het wie even 40 minuten door de hitte zin erin met onze koffers. Maar we binnen samen nog een heel leuk winkeltje gedaan. Het waren nog leuke dingen af, hè? Hoe wil ik zo weten? Nee. Of we dat goed weten? Ja. Nou, we kennen haast lekker bakken. En we hebben nog niet. Nou, we hebben al je wel leuke dingetjes gekocht. Echt voor niks van nop. Dit is echt superleuk. Nou, één ding wil ik gewoon zien letten. Een super liets pansy, want ik nog niks weegt. Hij is gewoon super liets om mooi te nemen en een mooi stieltje. En hij kost ik nog niks. Daar ben ik gewoon blij van. Daar ben ik gewoon helemaal blij van. Ik heb nooit zin om een bak te maken. Nou, einde vlog. Ik heb helemaal een goedje. Lekker de raampjes hierbij. Vanuit het rustigetje aan. We zijn in Hua heen beland. En je bent toch enigszins wat meer toeristen. Ja. En lieken dikke vette merken. Wat eten we vanavond? Er loopt van alles op de barbecue. En aan deze kant een hele grote kreeft. Rammelen. Dat makkelijk, hè? Is er nog wat? Hier mooi? Erin. Dikke rot. Wat we hier doen is ik een super tip, jongens. Let eens even zien, Rink. Oké.
Dit is dus manier van besparen, want een flesje water, zo'n liter, 1 liter kost 10 baht, een grote kost 20. En als je gewoon bij de lege flessen weer omgaan, nooit zo'n apparaat. Dan gooi je er 1 baht in en dan krijg je 12 liter. lekker! Dus dat bespaart dus gewoon 20 keer zoveel per liter. Hartstikke idee. Het is mooi als petit. De tijd ben al lang weer wet. En de buikjes zit loon. Dus ik neem voor maar even wat mooi. Dus hier naar de laatste dag in Siam. En dit is de straat die altijd vol is met muziek en herrie. En zeker om 6 uur jongens. En nou is de boel dicht. Ja, we rempel, we hebben een dag. Het is juist geen alcoholdag. Dus er is gewoon niks gegeven. Want verkepen we dan niks. En deze keer zijn wij er wat beter op voorbereid. Of net Rink? Ja. Want? We gaan zelf niks mee. Ja, net dat we altijd bier drinken, want we drinken haast nooit bier. Maar juist hier zijn we, het is de laatste dag haast. En misschien willen we nog een drankje hebben. Dus, want we hebben eigenlijk er echt boven, hebben wij, om jezelf te tracteren de laatste 2 dagjes, een balkon. Dus wij genieten als luxe poezen op een balkon voor een drankje. Nou, wat leuk! Op is bijna de laatste dag. En dan gaan we aanstaan naar Vietnam. Iemand die had baren ontdekt. Die hem heel snel geër had, denk ik. Op ons laatste dag in Siam binnen we vanuit de rust op het strand en hier is in een waas die merken belanden. We hier nog nooit weten dat er überhaupt zoveel mensen in Siam zijn, want het is hartstikke rustig en zuiver deel. Maar dit is ook gezellig. En wat ik al je weer aparte dingen te eten en wat ik dus hier zeg is pinda's, maar mooi 3 of 4 nutjes. Dat is toch cool? Leuk. Weer even wat bijzonders. Het is geen bingo jongens. Maar dit is een stukje rijstballetjes. Het ziet er aantrekkelijker uit dan het is. Ik heb dus een keer bruin bij. Het is crackrubber. Maar het ziet er wel leuk uit. En die krijg bingo. Dit gaat mooi. Vreem je net wat het is? Een soort van brepjes of zo. En dat doet hij wel leuk. Mooi een smotske. Snijbriltje. Ja, en hij wil zien. Stier ik goed. Kreeg. Zet er in de trooi. De meeste koersen nog, want het is heel petit. De Rien koest ik haast nog. Maar we hebben de eerste uitdaging van de dag gehad. We hebben een hele uitdaging om dan jammer horen, dan gaan we naar Bangkok. Dan ben je in Bangkok, dan moeten we van de busstation naar het treinstation.